Goed. Meneer Hugo Blanker, voorzitter van de COL. Ik zie hier ook mevrouw Blokland, ook van de COL, en mevrouw Hellings van het syndicaat. Jullie hebben als vakbondsmensen moeten horen vanuit de media dat de regering zichzelf een 40% koopkrachtversterking heeft gegeven voor de komende 2,5 jaar. Wat vinden jullie daarvan? Want jullie zijn al zo lang met de regering bezig om jullie eigen verhogingen en koopkrachtversterking te regelen. Ja, nou, er gaat een brief naar de regering. Inderdaad, schrokken we vanmorgen. In de loop van het weekend hebben we hier en daar een paar apps gezien, maar we dachten dat, ach, dat is fake news. Ja. Een van die apps berichten, dat was nog niet iets ondertekend zelf. Dus we dachten van, van een verantwoordelijke regering, die zal die grap niet uithalen. Ja, het is eigenlijk zeer verontrustend. Verontrustend omdat de regering al weet hoe hij pinaren de landen naar eigen pensioneerden. De regering die vraagt beroep op geduld van ons. De regering betitelt ons als terroristen. De regering die schrikt ons af met rechtelijke macht, met OM. Dat worden gebruikt als machtsmiddelen om ons schrik aan te jagen. Dus dat is de eerste reactie. En bovendien, nou, laat de eerste reactie. Dat is de eerste reactie. Mevrouw Blokland, u bent ook van de COL. Wat vond u van het gegeven toen u dat las in de media, dat de regering zichzelf een 50% koopkrachtversterking heeft toegeschreven? Wat ik ervan vond? Ja. Dat de regering alleen aan zichzelf denkt en die harde rokemangs, die moeten ervoor strijden en krijgen niet wat ze moeten krijgen. En ze krijgen niet wat ze moeten krijgen. En mevrouw Hellings, u vertegenwoordigt de leerkrachten en die hebben dus ook een strijd, zijn nog in strijd voor zaken die zij gerealiseerd willen krijgen. Wat vonden de leerkrachten van het nieuws? Wel, binnen de appgroep, die reacties die we kregen. De reacties die we kregen is echt niet mals. Want de regering 50% koopkrachtversterking voor zichzelf. Maar de leerkrachten vragen al zo lang een compensatie voor benzine. Leerkrachten kunnen niet naar school komen. Leerkrachten komen niet uit. En dan ga je dat doen. Dat wil zeggen, je hebt lak aan die mensen en het interesseert je niet. Jouw zak eerst en dan de rest. Dus dat kan niet. Dat kan niet. Het is echt triest. Want ze vinden liever geen verhoging, want anders komt de koers weer in gedrang. Maar dat, ja, komt de koers dan niet in gedrang als zij 50% verhoging krijgen? Dus ik slaat op niets. Oké, meneer Blanker, u heeft aangegeven dus dat u een brief gaat richten naar de regering over wat zich hier voorgedaan in het weekend. Ja, twee dingen inderdaad. U zegt in het weekend. Laten we voor u praten. Je vraag is dat de regering zichzelf het hals van de nacht voorreert. Dat doet alleen dieven meestal. Maar ja, weet je wat vreemd is? We zijn allemaal bereid. Mevrouw Hellings wees al erop dat waar het gaat om eigen toezegging van de president van 5000 SRD'ende leerkrachten. En die toezegging van die oligarcha. Olikar is een uitvinding niet van Misa Stree, niet van het syndicaat. Het is een uitvinding van de president zelf. Dus ik ga niet zeggen, die mensen voor hem jokken. Hij heeft het gebruikt. En die 5000 gulden heeft hij ook zijn mensen gestuurd naar eerst clusterministers. Ja. En daarna naar onderwijs. Cluster heeft gestuurd naar onderwijs. En het geluid van OO wordt ook gehoord. Wij zijn ingesprongen. De minister van de vertegenwoordiger van de president, met wie wij die afspraak hebben, die zou reageren op het feit dat minister Pori gezegd heeft van jongens, dit, ik ben mee eens dat de leerkrachten beter gewaardeerd moeten worden,
maar dat is nog niet op mijn bord. Ik heb geen mandaat gehad om daarover te praten. Klopt dat? Ja. Wij zijn geweest naar het regoren van de president. Die vergadering werd geleid door meneer McKendro. En hij zou op de volgende vergadering, niet op die kwade datum, maar nu bijna een maand geleden, zou hij antwoord geven omdat onderwijs de zaak teruggestuurd heeft naar de vertegenwoordiger van de regering. En wat gebeurt er? Want ik wacht op die vraag, maar hij komt niet. Hij komt nog niet, dus dan ga ik hem tegemoet. In de krant lezen we reactie van groep Miskin en van de Volks. We horen een vacuur nog niet. Groep Miskin en Volks zijn deel van een vacuur. En we weten niet wat ze hebben afgesproken. Maar in elk geval, we hebben met de president als call gezegd, dus hebben we de overeenkomst, dat er niet voor de call, over de call hier gesproken wordt. Dus de gesprekken over de aanpassingen, de versterking van de landsdienaren en gepensioneerden met ons zijn nog niet geweest. Er is wel een aanvang gemaakt. Okay. Laat me wel haasten te zeggen dat de president op de laatste bespreking die wij met hem persoonlijk hadden, gesteld heeft van ja, maar jullie hadden 1800 gulden gevraagd en nu krijgen jullie 2500 gulden. Okay. Zeggen ja, dat is waar. Maar die 1800 gulden was niet zonder conditie. En omdat wij moeilijk zijn, omdat wij condities verbinden, daarom heeft men een kwalding gemaakt met een factuur, met Vals en met CLO. Dus. Dus moeten wij alvast beginnen te stellen dat dit wat ons nu overkomt te danken is. Te danken. U mag gebruiken te weten, dat is beter, aan dat gehannes tussen regering, CLO en Vals. Ja. CLO, Miske en Vals onder noemer van Ravaxur. En ik weet als jullie pers, hier Kanius of de gemeenschap van ons gaat vervelen. Maar wanneer de regering doet, inderdaad aan COCA versterking wil doen, dan betekent dat niet altijd geld in onze conceptie. Het betekent ook beleid. Het betekent ook bijvoorbeeld de prijzen terugdringen. Je kan niet te wel bezig zijn komen met ongebreidelde verhogingen bij de pomp. Die dreiging van gas. Dat staat op ons te wachten. Medicamenten, medicijnvoorziening, allerlei geheime en openlijke transacties moet je doen. En dan zit de regering zichzelf maar te verrijken. Dat is een afluiting. Ik vergelijk de situatie met de omstandigheid waarbij het verkeerslicht is uitgevallen. En de deelnemers zelf bepalen hoe ze zijn. Hoe hebben we echt geen regering nodig? Echt maar niet. Hoe moet deze manier? Oké, de vakbonden in BDS, jullie als vakbonden, die hebben niet alleen hun misnoegen geuit, ook buitenparlementaire politieke partijen hebben gezegd dat dit ongehoord is. Jullie gaan het per brief bekendmaken dat dit niet not done is van de regering, want uw vakbonden zijn al heel lang in gesprek met de regering om zaken gedaan te krijgen. Wat voor vervolgstappen zijn er als de regering geen gehoor geeft aan jullie brief? Kijk, er zit een minister daar die het niet anders doet dan ons land te schande te brengen. En allerlei bedenkelijke transacties voor te bereiden, de minister van Bibus. En ons te betitelen als terroristen. Ik denk dat hij nog niet gezien heeft wat terrorisme is. Overigens wordt daarbij ondersteund of voorgegaan door de heer Snijders van Refactuur.
ravaksuur. Ze weten waar mensen bezig zijn. Dus wij denken dat wij vandaag, ik ga eerlijk zeggen, vandaag houden mensen de gelegenheid geven, de mensen die geloven in Kittikotti. En morgen gaan ze de gelegenheid geven om dat te vieren. En de komende week zullen we de leden van ons mobiliseren. En dan zal men het merken. Dan zal men de rechtelijke macht klaarzetten om ons te veroordelen, want ze hebben niets anders te doen daar. Ja, dat zegt ik, de belangrijke van de kool, dat de rechtelijke macht niets anders te doen heeft dan ons af te schrikken, vonnissen te vellen, waarbij wij gebieden moeten worden. En je hebt de openbaar ministerie, inclusief de politie, ja, die ons afschrikt, ons oppakt, CQ ons gebied. En, maar ik weet niet als die instituten als wij ons gaan laten afschrikken. Oké, jullie gaan je dus niet laten intimideren, jullie gaan je niet laten afschrikken. Maar er is toch wat angst bij sommige leden. Ik had het gemerkt ook bij de call, bij Wisa Stree, dat bepaalde leerkrachten, alhoewel ze graag bij de strijd wilden zijn, toch niet durfden omdat ze een angst hadden. Wat is jullie boodschap als het syndicaat? Want jullie zeggen constant, jullie gaan door tot het bittere eind, want jullie komen er niet meer uit. We gaan de mensen ook moeten mobiliseren en ze eigenlijk bewuster moeten maken van alles. En ook middels wet en regelgeving, dat ze bewust zijn waarom eigenlijk, dit kan gewoon niet. We kunnen niet zo eindeloos bezig zijn en de regering luistert niet. Het lijkt alsof ze je van de kastje naar de muur sturen. En gelooft u me, er zijn nog genoeg mensen, want in de appgroep lees ik het. Ja, wanneer? Want ze zijn ook al moe. Ze vragen elke keer wat nu. We kunnen niet zo lang wachten, boy. Echt, het is echt te lang. En dat men gewoon niets zegt, niet reageert op onze brieven, niets. We hebben afspraken gemaakt en het lijkt alsof men neemt ons niet serieus en dat kan niet. Dat kan niet. Er moeten echt acties komen waarbij de regering echt kan zien van we moeten echt nu ons houden aan de gemaakte afspraken. Want zo kan het verder niet. Alles wordt duurder. Hoe gaan ze uit? Nu komen ze al niet uit. En na 1 juli? Heeft u gemerkt, of zijn er leden naar u toe gestapt sinds eigenlijk jullie op een laagpitje zijn gegaan? Want jullie zijn niet gestopt, jullie zijn gewoon op een laagpitje gegaan. Dat er vanuit de leiding, het beleid, mensen worden geïntimideerd of rancuneus zijn behandeld. Heeft u dat gemerkt? Er zijn een paar leden die brieven hebben gehad, maar dat hebben we ook al behandeld. En ook samen met het ministerie. Maar er komen nog steeds, als het ware, dreig-apps van bepaalde vakbonden die hun personeel, als het ware, bedreigen. Dan, omdat ze niet naar school komen, maar als ze geen geld hebben, kunnen ze niet komen. Maar ze kunnen geen ijzer met handen breken, boy. Oké, meneer Blanker. De boodschap is duidelijk, jullie gaan het niet hierbij laten. Mevrouw Blokland, jullie gaan het niet hierbij laten, jullie gaan door. En ondanks jullie een heleboel titels op jullie bord kregen, dat van terroristen en onrustzaaiers en weet ik veel wat. Hoe gaan jullie je leden blijven motiveren om zich toch in te zetten? Want voor sommige mensen lijkt het op een strijd zonder resultaat, zonder eind. Desondanks motiveren we blijven motiveren, omdat je de mensen bewust moet maken van dat ze niet geïntimideerd moeten worden. Dat gebeurt al heel vaak. En daarvan moeten ze bewust worden. Niemand komt zomaar aan hun brood. Niemand. Toch? Want je hebt dan mensen binnen de hiërarchie
die ze dan steeds bedreigen. En dat heb je overal. Toch? Maar dat moeten ze, daar moeten ze bewust van worden dat het niet kan. Als je je regels naar behoren gebruikt, dan kan het niet anders. Maar bewust worden dat ze de strijd moeten ondersteunen, dan maken we ze zeker bewust van. Jullie hebben in een gesprek met de president tijdens die voorgesprekken voor Nationaal Dialoog. Ik haal het weer aan. Jullie zijn met oplossingen gekomen, ideetjes gekomen hoe eigenlijk de regering jullie zou kunnen tegemoetkomen. Want zoals u zegt, meneer Blanke heeft u aangegeven van het gaat niet om het geld, het gaat om het beleid. Als je goed beleid maakt, dan moeten we kunnen uitkomen met de gelden die we hebben. Is daarvan niets meegenomen? Ziet u daarvan niets terug? Nee. Ik denk ook dat de regering zelf iets wil zien. Ik denk dat de regering op dezelfde manier wil doorgaan om allerlei rookbommen, rookgordijnen op te werpen. En maar niet werken of in elk geval het nadeel van de samenleving wil functioneren. En een andere vakcentrale en onze Brain Trust, die hadden tegen ons gezegd van wij zien hier heel in die gesprek. Wij zijn tactisch, hebben we toch wel besloten samen om te gaan in de voorbespreking. Ja. En de president dacht ons te hebben misleid, maar nu zit hij er zelf mee. Hij zit met zijn pre-dialoog. No? Hij zit met zijn pre-dialoog en er zijn mensen die dat zien als dialoog. Hoe vind ik het jammer dat zoveel kostbare tijd onbenut is gebleven. Aan de andere kant had de president de kans moeten grijpen om ook aan praten over dialoog de pre-fase, de tastbare dingen die daar naar voren zijn gebracht, had hij moeten beginnen om die alvast uit te voeren. Dus als u me vraagt van wat verwacht ik? Wat verwachten wij als korps? Nou, maar wij verwachten dat we het zelf gaan moeten doen. En ondanks die wet die ze hebben aangenomen, de zogenaamde No Work No Pay, ik denk dat wij daarvan niet moeten terugdenken. We moeten leren dat je moet strijden en dat je daarvoor 1-2 dagen loon moet inleveren. Mm-hmm. Wat kan zijn ze er maken? Je hebt dan niet. Dus alleen, het heeft pas zin als we een hechte vuist vormen. Dan zal je 1 dat effect krijgen en 2 de regering zal niet durven om aan je geld te komen. Maar nogmaals, iedereen moet gevormd worden. De regering wil alleen praten met Vos, met Groep Miskin, met mevrouw Mangere. Ik zeg niet mevrouw Mangere, ik zeg niet voorzitter Mangere, ik zeg mevrouw Mangere. Omdat volgens de pers, als we de pers mogen geloven, en jullie jokken wel vaak, maar er zijn ook momenten waarop jullie de waarheid blootleggen. En dat is dat met mevrouw Mangere. Nog voorzitter van de BVL, nog langer voorzitter van de ALS is immers. U heeft gehoord van mevrouw Hellings, dat ze werkt met wet en regelgeving. En regelgeving zegt, je bent voorzitter ergens van als je voldoet aan bepaalde voorwaarden. Het moment waarop je stopt te voldoen, ben je geen voorzitter meer. Maar ja, dat is aan de leerkrachten omdat om daarmee uit de proppen te komen, met de proppen te komen. In elk geval, ik denk dat wij, zoals die twee dames zeggen, dat wij nu op onze mensen moeten werken van laat je niet voor de gek houden, laat je niet intimideren. Als je 1 dag geld moet inleveren om de weg te plaveien, de mensen van de echte CLO en de mensen van de echte FALS, van de echte onderwijsboden in het verleden zijn als voorgegaan. Ze hebben langer dan 2,5 maand geen salaris gehad, omdat ze gestreden hebben. Uiteindelijk hebben ze het wel gehad, dankzij de strijd. En je kunt niet blijven teren op de roem van deze strijder van het verleden. Je moet je eigen credits opbouwen, je moet je eigen fights doen. En ik denk dat we de mensen zover moeten krijgen. Dus eigenlijk zegt u, zonder inleveren, zonder echte strijd, ga je geen resultaten kunnen boeken. Dat zeg je in balans.
Onze ouders zeggen, if you want young, lever, je moet platta. Als je het beste stuk vlees wil hebben, gezond, lekkerste, moet je bereid zijn om te strijden. Oké, nou, u heeft aangegeven dat er uiteindelijk toch een, er is een koopkrachtversterking aangeboden aan de ambtenaren. Dat was afgesproken met die overeenkomst die was getekend tussen de regering en die vakbonden van meneer Snijders en zo. Ja, het is moederbond, mag ik doen. Oh ja, moederbond, ja. Nee, ik ben in de war. Inderdaad heeft Snijders, toen hij zei dat we terroristen waren, inderdaad heeft hij iets getekend, denk ik. Ik weet niet wat hij getekend heeft. Een van de dingen die de mensen op de vakbondschool moeten krijgen, is bij de vakbond in elk geval, moet je zorgen dat besluiten van jouw draagvlak hebben. En dat betekent dat als je dat, als je onderhandelt, bereik je geen overeenkomst. Je bereikt het concept overeenkomst. En dat ga je voorleggen aan je achterban. En op grond daarvan gaat die achterban overeenkomst die je hebt bereikt, verheffen tot formele overeenkomst. Dat is niet gebeurd in deze. Snap je? Dus, en de mensen die hebben allemaal gehoord 2500. En ze hebben toegezegd, hier en voor u. Syndicaat, call, kom je tegen Bondishara. Goed, ik ga 2500. En we hebben gezegd, ja, ik ben je tegen ja. Maar je ziet, het is toch niet mogelijk uitbetaald. Dat, dat, daarover zou ik dus, dat zal mijn volgende vraag zijn. Is dat werkelijk, hebben jullie dat gemerkt? Er is inderdaad wat geld uitbetaald. Maar intussen is, let wel, we praten over vanaf februari, hè? Die 2500 geloof ik is van later. Dat geld is niet meer waard. Wat was een liter benzine toen, toen men had over die 1800 gulden? Wat is het nu? Is niet meer waard, dus wat mij betreft mogen ze weer 100% gooien. We gaan zeggen nee, maar dat is het niet. Als je beleid wil voeren, brokken in de, kom brokken in de sam. Ik had dat gelaten van hem. Maar als ik uw vraag, zal ik dat ook aan u vertellen. Weet je wat jouw president komt zeggen? Ik moet zeggen onze president, hè? Wanneer we confronteren van, maar we hebben toch een motie, call motie aan je overhandigd in november 2020. En hij zegt, ja, maar ik zit nu pas. En de situatie is, ja, ik zit nu pas. De nul optie, maar dat is voor hem. Oké, duidelijk. Mevrouw Hellings, behalve dus de vergoedingen voor de leerkrachten, dat ze naar school kunnen gaan, zijn er ook zaken besproken over het verbeteren van de onderwijssituatie. Er is, de minister van Onderwijs heeft een presentatie gehouden laatst voor de pers, in zijn persconferentie, dat er enkele veranderingen zullen zijn of komen, maar dat ze dus met het nieuwe systeem niet kunnen stoppen omdat er heel veel geld aan is uitgegeven. Hoe kijken de leerkrachten naar dit traject? Want er is niet alleen voor de ouders van de kinderen, ook voor de leerkrachten nog veel onduidelijkheid wat er precies gaat gebeuren. Wel, we hebben zelf ook met meneer Ori gesproken omtrent het nieuwe systeem, dat het eigenlijk toe is aan evaluatie. Omdat, ja, in het veld, mensen zeggen het is goed, maar in het veld, praktijk en theorie zijn twee verschillende dingen. De kinderen gaan gewoon, de stromen gewoon door, maar als je naar de resultaten kijkt en je ziet het al, een paar maanden terug in het nieuws dat kinderen van een bepaald leerjaar zelf niet kunnen lezen. En waarmee begin je dat? En als je nu elke keer verder doorstroomt, dadelijk de nieuwe groep van leerjaar 10 en leerjaar 9 en 10 verder gaat, is er een opvang op de middelbare school? En daar krijg je al de poppen aan het dansen. Dat eigenlijk, ja, er zijn geen leermiddelen. Er is geen meubilair. Sommige scholen gaan nog steeds, ik hoop dat dat al intussen al is opgelost, dat ze om de ene dag naar school gaan. Dus,
En het is hier voor de stad. Hoe staat het met het binnenland? Dat zou ik net vragen. Hoe staat het met de leerkrachten van het binnenland? Want dus, dat was een issue, toch? Ja, toch. Dus, en ik heb teruggekoppeld met leerkrachten van het binnenland. Waarbij ik heb gevraagd van, is er contact met jullie gemaakt? Ze weten van niets. En dat was ook niet de afspraak. Dat was niet de afspraak dat we hebben gemaakt. Dus daar zie je ook dat men zich niet houdt aan de afspraken die gemaakt zijn. Dus en er zijn een aantal issues waarmee leerkrachten in de stad en in het binnenland eigenlijk hebben. Dus men moet echt daaraan gaan werken, hoor.